Volgens HAKIJA MEHOLJIC refereert Izetbegović vervolgens aan het gesprek dat hij had met de Amerikaanse president Bill Clinton. Tada nam je Alija rekao da mu je Clinton nudi da uđu četnici u Srebrenicu, da izvrše pokolj 5000 muslimana i da će biti vojna intervencija. Pitao nas je šta mi mislimo o tome. Mi smo to odbili. Jer smo smatrali da je to nešto nenormalno, da mi to ne možemo odvojiti 5000 ljudi na klanje. Dat de Amerikaanse president zou hebben geopperd dat Servische troepen Srebrenica invallen en daarbij een massaslachting aanrichten om zodoende een militaire interventie te rechtvaardigen, lijkt te absurd voor woorden. Maar uit het VN-onderzoek blijkt dat HAKIJA's woorden niet zomaar uit de lucht komen vallen. VN-rapport. Some surviving members of the Srebrenica delegation have stated that President Izetbegović also told them that he had learned that a NATO intervention in Bosnia and Herzegovina was possible, but could only occur if the Serbs were to break into Srebrenica.